Oké, daar komt-ie. Jan Roos. In de Roos. Bolzaai. Met Jan Roos. Bij de TU Eindhoven zoeken ze voor de aanvulling van hun wetenschappelijk personeel nog 150 topkandidaten. Dus iedereen met de juiste papieren kan nu gelijk solliciteren voor deze banen. Nou ja, iedereen. Iedereen zonder piemel. Want bij de Technische Universiteit mogen alleen nog maar vrouwen reageren op hun vacatures. Dus de nieuwe Albert Einstein die zit dus nu op de bank, kijkt in zijn onderbroek en denkt: je staat mijn carrière in de weg, lul. Volgens rector Frank Baaiens van de TU worden er al jarenlang maatregelen genomen om meer vrouwen aan te trekken. En dat gaat hem veel te langzaam. En waarschijnlijk ook omdat vrouwen helemaal geen interesse hebben in techniek. Maar goed, dat doet er blijkbaar niet toe. En dus gaat de universiteit over tot een ouderwetse maatregel, namelijk discriminatie. En aangezien dat nogal negatief klinkt, noemen ze dat dan positieve discriminatie en voelt het heel wat lekkerder aan. Eigenlijk een hele goede tip, geef het een ander naampje en het is meteen een stuk gezelliger. Ik bedoel, mensen met kanker, die moeten het maar gewoon een feesttumor noemen. En het smelten van de ijskappen noemen we dus extra drinkwater. En een hongersnood in Afrika heet vanaf nu massaal afvallen. Ethiopië werkt gewoon lekker aan hun BMI'tje. Hebben we alleen nog één obstakeltje en dat obstakeltje heet namelijk de wet. Artikel 1 zegt dat de overheid helemaal niet mag discrimineren. Maar de TU heeft die maatregel snel getoetst tegen Europese wetgeving, zo laat de universiteit weten. En die zou toestaan om gericht personeel te werven onder ondervertegenwoordigde groepen. En daarmee is discrimineren dus gelegitimeerd, zolang het maar tegen blanke heteroseksuele mannen is gericht. Want ondanks dat wij hier, ja, door eigenlijk tweederangs burgers worden, houden we het land wel gewoon lekker draaiende, zodat die diversiteitsmafia ons probeert uit te sluiten en steeds roept dat het allemaal inclusiever moet. Zolang het maar exclusief voor ons is. En dat is gewoon schattig. In de Roos. Bolzaai. Met Jan Roos.